Dit programma is mede mogelijk gemaakt door de sponsoren van de Logos de Hoop Marathon Zeeuws-Vlaanderen. Dag dames en heren en welkom vanuit een zonovergoten Hulst voor de 10e editie van de Marathon Zeeuws-Vlaanderen. Een bijzondere editie dus en waarschijnlijk met Zeeuwen vooraan. Want zowel bij de mannen als bij de vrouwen horen de Zeeuwen vandaag tot de favorieten. Laten we eens gaan luisteren hoe ze ervoor staan. Ik wil uiteraard proberen lekker voorin mee te lopen. Ik verwacht Huub heel sterk, maar ook Michel Verhagen. Ja, ik hoop natuurlijk voor de winst te gaan. Ja. Ja, want Erwin Harmers, als hij start, gaat hij altijd voor de winst, toch? Klopt. Ik heb altijd maar één ding in mijn hoofd en dat is willen winnen. Dus. Wat kunnen we van jou verwachten vandaag? Niet heel veel denk ik, maar ik ga wel een mooie dag van maken denk ik. Ja. Ja, maar die glimlach die verraadt toch wel een beetje dat het misschien toch wel een podiumplek gaat worden, toch? Nou ja, ik ben blij dat het zonnetje schijnt, daar ben ik blij om. Maar daar lach je op. Ja, podiumplaats maakt me niet zoveel uit als ik maar lekker loop vandaag. Ja, Erwin Harmers, Michel Verhagen worden veel genoemd. Zie jij ook jullie drie als de favorieten? Nou, ik denk dat het wel daarom gaat te doen, maar ik zie net ook een Spanjaard staan, dus ja, ik weet ook niet. Misschien een duiveltje uit een doosje iemand opstapt. Voor Rotterdam was ik echt super zenuwachtig, maar nu doe ik gewoon lekker voor de gezelligheid mee. Maar ik ga wel mijn best doen, hè? Ja, want als je naar de tijden kijkt die gelopen zijn, er zou een sterke Duitser komen, die doet niet mee. Dus op papier ben je dan toch wel de favoriete? Ja, je weet het maar nooit. Het is ook warm, dus ik ga sowieso geen PR lopen. Je wil natuurlijk het beste uit jezelf halen. Ik heb natuurlijk 5 maanden voor getraind. En je wil natuurlijk jezelf overtreffen. Maar ja, het ligt eraan wat de weer doet, wat mijn benen doet. En ja, er zijn zoveel factoren. Hè. Kun je goed tegen warm weer? Ja, ik ben natuurlijk in Roemenië geboren en dan is het vaak 40 graden. Al woon ik wel 16 jaar in Nederland, dat is wel een ander verhaal. Maar ja, ik hoop natuurlijk op mooie wedstrijden. En ja, en natuurlijk zien we ook en lekker van genieten. 42 kilometer en 195 meter van Hulst naar Terneuzen. We gaan kijken naar de samenvatting. Het commentaar is van Stefan Nijpjes. 3, 2, 1, Klokslag 11 uur, het startschot voor de 10e Marathon Zeeuws-Vlaanderen dit jaar van Hulst naar Terneuzen. In het groene shirt zien we de Fransman Michel Verhagen uit Wambrechier. De winnaar van vorig jaar en voor hem Huub van Noorden uit Serapskerke. Van Noorden voert het tempo op. In totaal vandaag zo'n 550 deelnemers op de individuele marathon. En bij de vrouwen zien we in het midden, in het roze, Paula van Gils uit Goes en naast haar Monica Sandersen uit Vlissingen. Er is veel belangstelling in Hulst voor dit evenement. Erwin Harmers uit Middelburg deed nog mee aan de marathon van Rotterdam, maar dat was geen succes. Hij is uit op revanche. En Harmers loopt in derde positie achter Verhagen en Van Noorden. Verhagen is nog niet helemaal fit, benieuwd of hij het vandaag volhoudt. Van Noorden is er alleen vandoor. Hij heeft weinig wedstrijdritme, liep nog wel de kustmarathon in oktober en daarna een trail. Maar heeft ervaring genoeg om vooraan te lopen. Veel drinkposten vandaag, ook extra drinkposten. Het is warm. Het wordt een zware marathon. Veel drinken is het devies. En hier in het midden is het even zoeken naar Monica Sandersen. Zij is de eerste vrouw en Van Gilst is nog in de buurt. De grote favoriete bij de vrouwen, de Duitse kampioen van 2013 op de kamp, is geblesseerd en doet niet mee. Zij was met een PR van 2:37 de te kloppen vrouw. Nu wellicht een buitenkansje voor Van Gilst of Sandersen. Bij de mannen, net buiten Sint-Jan Steen, nog vroeg in de marathon, zien we dat Harmers al bij Verhagen is gekomen. Ook bij de mannen trouwens een afzegging van een snelle man, de Belg Wouter de Kok. Tweede in 2016 is er niet bij. Reden onbekend. Van Noorden gaat het bos in, veel variatie in ondergrond in deze marathon. En bij Verhagen gaat het licht langzaam uit. Hij is niet helemaal fit en met deze warme omstandigheden voel je dat gelijk. Hij wordt uiteindelijk 10e, de winnaar van vorig jaar. Harmers is rustig van start gegaan, loopt nu in tweede positie. En hij gaat nu proberen om Van Noorden bij te halen. En net buiten heikant komt hij er al kort bij. Hier is het nog even oppassen, want er moet vandaag ook gewerkt worden met de trekker. Het hoort er allemaal bij deze gemoedelijke marathon.
Maar uiteindelijk lukt het. Harmes en Van Noorden samen aan de leiding. Verhagen is dus weggevallen en deze mannen lopen nu in derde en vierde positie. Vooraan David Bouwman uit Hoogvliet. Gevolgd door Leendert van der Lugt uit Capelle aan de IJssel die zijn eerste marathon loopt. Vooraan is Harmes inmiddels weggelopen bij Van Noorden. Harmes is in Axel al aangekomen en heeft in korte tijd een behoorlijke voorsprong opgebouwd. En bij de vrouwen hier in Koewacht is het Monica Sandersen die een voorsprong van een paar minuten heeft gepakt op Paula van Gilst uit Goes. Die komt er hier aan en loopt lekker in eigen tempo. Op het 30 kilometerpunt in het gehucht Schapenbout heeft Erwin Harmes een voorsprong van 1,5 minuut opgebouwd op Van Noorden. Het gaat de goede kant op met Harmes. David Bouwman uit Hoogvliet loopt inmiddels in derde positie, heeft Van der Lugt alleen gelaten. En bij Van Noorden is zelfs het shirt uitgegaan. Veel te warm, man. Nou, niet normaal, joh. Een beetje mee. Ik denk dat 25 graden is. Echt ziek, joh. Harmes is er bijna en gaat zijn derde zege pakken in Zeeuws-Vlaanderen. Komt daarmee op gelijke hoogte met Sebastian Sletterer, die ook 3 keer won. De winnende tijd voor Erwin Harmes is 2:32:27. En dat is gezien de warmte een keurige tijd voor de winnaar. Deze editie wordt 2:32:27. Nou. Felicitaties voor Erwin Harmes van organisator Arnold Boonman. Van Noorden heeft nog puf over voor zijn ratslag, zoals hij dat altijd doet. Hij wordt al bijna 6 minuten tweede en David Bouwman wordt derde. Nog zoveel energie om een ratslag te doen. Op die nieuwe klinkertjes van de Grootmarkt in Terneuzen. Ik was natuurlijk van plan om Rotterdam te doen. Daar heb ik de hele winter op gefocust om daar een mooie tijd te lopen. Ja, dat ging helaas mis. En toen heb ik toch besloten om hier te gaan starten. Zit dan een mooie pleister op die wond? Ja, zeker. Ik ben heel blij. Het is gewoon goed ingedeeld. Ik was niet te hard gestart dit keer. En het tweede deel ook nog sneller gelopen. Dus mooi. En op gelijke hoogte met Sebastian Sletterer, die hem ook 3 keer heeft gewonnen. Moet ook mooi zijn voor jou. Ja, heel mooi om in dat rijtje te staan. Natuurlijk de eerste editie was Alwin de snelste. Toen een paar keer Sletteren. Ja, en nu ik 3 keer. Dus dat geeft een geweldig gevoel dit. Het laatste stuk zakte ik echt in en ik had echt veel dorst. Dus op een duur mijn t-shirt uitgegooid, want het was zo warm en benauwd. Dus ja, goed, ik ben tevreden dat ik over de finish ben gekomen. En 2:37 op zich nog een redelijk goede tijd op zich op dit parcours en met die temperatuur. Dus prima. Gaan we terug naar de vrouwenwedstrijd. Daar zien we Monica Sandersen. Ze is inmiddels voorbij de Ooteense Kreek. En ze heeft genoeg voorsprong opgebouwd op Van Gilst. Sandersen is winnaar van de Zeeuwse crosscompetitie, debuteert nu op de marathon en heeft getraind onder leiding van Anjuli Engels, de winnares van vorig jaar. Engels doet overigens zelf niet mee dit jaar. Sandersen is geboren in Roemenië, komt alleen aan in Terneuzen. 3:14:10 is de tijd. Een heel mooi debuut voor haar op de marathon. En een dikke knuffel van haar trainster Anjuli Engels. Ook Paula van Gilst uit Goes is blij. Zij wordt tweede op bijna 5 minuten. En de derde plaats is voor Mariska Boek. Zij komt uit Oranjewoud. Wat betekent deze overwinning voor jou? Ja. Veel. Ik heb zo vaak gedronken. Ik had een hele schema met Anjuli gemaakt en over gepraat hoe zou het worden. En ja, ik had in tijd 3:10 lopen, dat was mijn droom. Je liep 3:14, 3:15. Ja, ik denk door die warmte en zo. Maar ja, dat ook nog wint. Ja, je gaat dus je moet niet roepen. Je moet niet roepen. Maar gewoon, ja. En ik dacht, ja, vertrouw op jezelf, je kan het. Ik heb absoluut genoten. Ja, ik vond het ook heel erg leuk. Het is natuurlijk een heel groot contrast met Rotterdam. Daar is het ontzettend druk. En hier niet. En ik kan het ook wel waarderen. Ik vond het ook heel fijn. Monica Sandersen, terechte winnaar? Ja, absoluut. Ja, ik vind het heel knap van haar. Eerste marathon, echt super knap. Ik ga er zo even feliciteren. Feliciteren. Ja, je hebt het echt super goed gedaan. De eerste marathon. Ja, was warm, hè? Ja. En na de snelste mannen en vrouwen zijn er natuurlijk nog honderden lopers die tocht van Hulst naar Terneuzen afleggen. Ze werden gevolgd door Job de Feiter. Mijn hondje loopt, ik geloof de 27e of de 28e keer mee met de marathon. Ja. En dat gaat altijd goed? Ja, zij heeft het makkelijker dan het baasje. Ik ben vanmorgen in Terneuzen gestart. En naar hier gekomen lopen en zo meteen weer terug met de anderen. Dat is niet de eerste keer dat je zoiets gedaan hebt, hè? Nee, bij de kustmarathon jongsleden hebben we ook gedaan. En toen was het idee van, joh, dat gaan we doen, dat is leuk.
Ja, daarna liepen we op de baan. En toen was Jan Sinker, die zei van, joh, wat ga je doen? Ik zei, nou, weet het niet. Hij zei, in Zeeuws-Vlaanderen kun je ook heen en weer. Ja, dat kan. Dan gaan we dat doen. Zo simpel was het eigenlijk. En ja, nou nog terug. The sun will be guiding you. Run, boy, run. They're dying to stop you. Run, boy, run. This race is a prophecy. Run, boy, run. Break out from society. De sponsoren vinden gretig aftrek vandaag. Ja, ze zijn erg gewild inderdaad deze keer. Het is ook ontzettend warm natuurlijk voor de lopers. Ja, het is ontzettend warm. Ik ga ondertussen wel even sponsors bijpakken als ik het nu heel erg vind. Kun je goed gebruiken op het moment, denk ik, een spons. Echt, dat doen ze heel goed. Marianne, hoe ging het? Oh, het was zwaar, maar het was ook genieten. Het was ontzettend warm, hè? Ja, maar veel water. En we zijn er. Het smaakt wel goed na zo'n marathon, denk ik. Dat smaakt heel lekker, dat is fantastisch. 10 keer uitgelopen, dus eerst op mijn 50, de laatste op mijn 60. En hoe ging het onderweg? Nou, op 25 kilometer kwam ik al een beetje in de probleem, maar na 30 kilometer ging het weer, dus ik ben heel tevreden. Allebei uit Beertje. Normaal was het klaar na de zaterdag. Ja, nu hebben jullie ook morgen nog. Kijk je daarna uit naar die eerste wandelmarathon? Ja, dat wordt een uitputtingsslag, ook voor de organisatie. We hebben vandaag het hardloopevenement. Vanavond hebben we nog een vrijwilligersfeest. Om onze vrijwilligers die 10 jaar meedoen ook even te bedanken. Dus dat wordt 1 uur of 12 in het mandje en om 6 uur morgenochtend weer op. En dan gaan we de wandelaars op gang helpen. En dat zijn er nog veel meer? Ja, dat zijn er een paar duizend. Dus dat wordt ook nog een hele uitdaging. Dat was het voor vandaag, want u hoorde het al. Morgen zijn de wandelaars aan de beurt en gaan opnieuw duizenden mensen de marathon lopen. Dan omgekeerd met start hier in Terneuzen en finish in Hulst. En Omroep Zeeland is er dan natuurlijk ook weer bij. Volg het evenement op de radio of via onze Facebookpagina Lopen in Zeeland. En anders kunt u maandag ook nog bij ons terecht. Dan is het evenement van de week, de wandelmarathon. En kunt u na Zeeland nu op televisie kijken. Voor nu bedankt voor het kijken en nog een heel mooi weekend.